edifício de Corte de Justiça está considerado um monumento. Algum ano passado, a de Estado Público para queda renovar. Essa aqui tomou lugar na ano 2008 e para qual razão a Corte me será muda para outro edifício. Mas agora chega a hora para a Corte vir back no centro da cidade de um edifício completamente renovado e moderno. Corte está muda a trobe. Februário 2008, Corte muda for ng edifício de John G. Emanstraat pa Guayaca, ya que o edifício bieu mestera queda renova. Agora, al fim, o proyecto está llegando na su final y Corte está klapa muda back. Volgende week maandag en dinsdag en woensdag terug gaan verhuizen naar de Emanstraat. Alwaar het oude gerechtsgebouw inmiddels volledig is gerenoveerd. En ja, ik kan wel zeggen dat het een schitterend gebouw geworden is. Echt state of the art, om het maar zo te zeggen. Dus het oude monumentale deel is in oude glorie hersteld. Zoveel mogelijk met het intact laten van oude onderdelen. Maar het was ook te klein geworden, dus er is ook een nieuw gedeelte achteraan gebouwd. En ja, dat is modern en strak en licht en mooi. Edifício na Guayaca también está uno más chiquito, consistiendo de apenas 4 salas de corte, mientras que el edificio nuevo está uno mucho más grande y sofisticado, cual lo está a beneficio del pueblo mes. Nou, wat heel belangrijk is voor een gerechtsgebouw is dat het midden in de maatschappij staat. Dus het is heel plezierig en ook heel wenselijk dat het voor iedereen zichtbaar is dat er recht gesproken wordt in het land. En het is daarom van groot belang dat het gebouw gewoon daadwerkelijk midden in Oranjestad, in het centrum, heel zichtbaar, prominent op een plein aanwezig is. Dat is van oudsher, is de rechtspraak altijd zo geweest. Vroeger was het dan een marktplein, letterlijk onder een boom. En nu zitten we dan in een ja, mooi representatief gebouw. Dat is belangrijk voor de uitstraling. Lo que también está un cambio que concentrar el budget en aspecto de seguridad. Es aquí tanto para trabajador, público, juez y partido como es representado en corte. Voor ons verandert het misschien niet zo heel veel, maar voor de verdachte wel. Kijk, zoals we nu zitten is het een beetje ongemakkelijk. Hè? Want de verdachten die aangevoerd worden met een busje, die gaan zeg maar op een wijze waardoor omstanders eigenlijk de verdachte makkelijk kunnen zien, worden die het gebouw ingeloodst. En dan moeten ze beneden van waar we de tijdelijke cellen hebben zitten, moeten ze met een trapje naar boven. En wat je dan ziet is dat journalisten, maar ook familieleden, die gaan in dat stukje gelegen tussen onze buren en ons gebouw staan en proberen foto's te maken en dat soort zaken. En dat schendt de privacy van de verdachte. Het is denk ik ook niet veilig te noemen. Dat verandert met het nieuwe gebouw. In het nieuwe gebouw worden de gedetineerden of de verdachten aangevoerd in een busje, net als nu. Maar dan rijden ze zeg maar een soort ja, hoe noem je het, een sluis in. En dan rijden ze zo het gebouw in. En dan worden ze in het gebouw zeg maar geleid naar de plaats waar ze terecht moeten staan. Dus dan is er geen direct contact, laten we zeggen, met de buitenwereld. Ta purba pa Javier na wo corte muda completamente back, ya que pa 3 horas de la tarde ribedia aquí lo shutdown tour computer na edificio de Guayaca. Ja luna na lota back na John G. Emanstraat y corte mes lota abrir back riba ja webs. Já no próximo corte lo vai com recesso e lo bem back dia 3 de januário de 2014. Corte lo tá abrir sim para caso não de urgência, logicamente. Também para lo que trata caso não pendente de Corte de Justiça e serviço que tem maioria caso e acaba vono a ser donado para qual motivo não tem caso na mais viu com 6 para 8 semanas pendente.